Er zijn zoveel plekken verdwenen in de riem van de tijd. Zoveel regulaties die dingen kapot maken hebben. Dit is een plek waar nog een heel grote ontdekt worden kan. Het stationnetje in de Westereen is een plak van jongerijen dat romte is om alles te doen wat ze willen. Biegelijk sleutel je om motors. De organisatie beziekt het nou meer jongerijen te bereiken. Wat wist u wel wat het stationnetje is in de Westereen? Nee, ik wist het net, maar nu ga ik er wat meer van leerd. Van meer bereik noegt het stationnetje jeugdleden van voetbalvereniging De Westereen uit om mij te tinken hoe wat ze graag doen willen. En kinderen zelfs een contract ondertekenen worden. Maar dan is het wel de bedoeling dat dan daar ongeveer 80 uur best en dat is de meeste deadlifts kennen. En wat kerst hij mij bereiken dan als die 80 uren uiteindelijk volmaken had? Ja, €24 kerst dan verdienen. Dat liep het hier wel wat of gist het net tekenen? Ik wil eerst een beetje zien dat het echt leuk is en dat het meer leuk lijkt en dan dat is je wel. Emiel Stoffers van de Hoenekop is vrijwilliger en sleutelt alle wages met de jeugd. Maar had ook orenplannen. Ik beziek je jongeren uit de regio die muziek meidje om die binnenwandelen te krijgen. En te zien dat we wat bands oprichten kunnen, heren. Nou, Emiel had een band, steeds maar oprichten. En daar, ja, dat... Daar was toch wel in. Ja, daar ga ik me voor opjoen. En ik kan het watje om weer een appje terug te krijgen. En ik begon mijn eerste band toen ik in Iris 14 was. En die jongens waar ik toen die band mee begon, dat ben nou altijd nog mijn beste kameraden. Jongeren moeten eerst komen, lekker aan de gang, even aan ons wennen en wij aan hun. En dan tjubben wat er al hier vormt. Maar ach, betekent het breed. Ik heb vogelhuisjes timmeren tot een voetbalkooi bouwen, tot projecten, tot FIFA-toernooi organiseren, van alles.